Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Er zijn verschillende zaken van belang. Eén van die dingen is, de afgelopen 3 nachten heeft Oekraïne meer dan 750 drones richting Rusland gestuurd. Dus als je het hebt over het feit wie gaat deze oorlog winnen, dan is het niet zo dat Oekraïne zich zomaar af laat slachten. De Russen voelen nu echt, ook in Rusland zelf, dat het oorlog is. En ze worden keihard geraakt. Wat zijn die Oekraïners nu aan het raken? Nou, met name industrie die het leger ondersteunt. Batterijbedrijven, chipfabrieken, althans waar ze verwerken. Want er worden geen chips gemaakt in Rusland, maar ze worden wel verwerkt. Dat soort zaken. Ook waar die kabels voor de drones worden gemaakt. Als er daar iets is te raken, dan proberen ze dat te doen. Daarnaast is het zo dat Oekraïne ook nog steeds legerkampen en dergelijke probeert te raken. Munitieopslagplaatsen, dat soort dingen. Zowel in Rusland als in de Krim en de bezette gebieden. Maar met name Rusland is nu het slachtoffer geweest de afgelopen dagen. De vraag is natuurlijk, hoeveel drones heeft Oekraïne om dit zo vol te kunnen houden? Maar dit doet pijn bij de Russen. Het is nu zelfs zo erg dat in Moskou zelf op de straten nu verschillende plekken de soldaten staan met luchtafweer. Dus in Moskou zelf. Dat zegt ook wel wat, dat die Russen toch wel voelen van hé, dat zit niet goed. Ondanks dat is Poetin van mening dat hij deze oorlog gaat winnen. En hij heeft een nieuwe orde gegeven. Hij heeft namelijk aangegeven dat hij een bufferzone wil rondom Oekraïne. Nou, dan kan hij dat natuurlijk doen in Rusland, maar dat is niet zijn bedoeling. Zijn bedoeling is de bufferzone te creëren in Oekraïne. Dat betekent dat hij dus nog veel meer grondgebied moet laten veroveren door zijn leger. En dat leger heeft het al ontzettend moeilijk. Want afgelopen maand hebben ze 0,15% van Oekraïne weten te veroveren. Dat is weliswaar in 1 maand. Maar als je dat zo volhoudt, dan duurt het 2 eeuwen voordat je heel Oekraïne hebt. Dus het is niet zo dat die Russen nu echt enorme vooruitgang boeken. Daarbij, nu willen ze dus die bufferzone hebben. Dan moeten ze dus nog veel meer fronten gaan openen. Dat kunnen ze niet. Maar ja, Poetin kan wel de opdracht geven. Zijn generaals geven door hoe goed het allemaal wel niet gaat. Maar ja, Poetin zit zelf niet op internet. Doet zelf waarschijnlijk ook geen onderzoek. Hij heeft wel andere dingen aan zijn hoofd. Dus hij laat zich voorlichten door zijn generaals. Ja, en die liegen hem wat voor. Want als ze de waarheid moeten vertellen, dan vliegen ze uit een hoog raam. Dus ze zijn daar toch wel heel voorzichtig mee. En zolang Poetin dat maar voor waar aanneemt, is alles tevreden daar in Moskou. Dus het is nogal wat. Nou, dan gaat er binnenkort vanuit de NAVO een top in Den Haag plaatsvinden. Daar is Den Haag niet blij mee. Als je daar woont, dan ben je goed de sjaak. Maar Trump had aangegeven dat hij daar niet meer naartoe kwam. Nu heeft hij aangegeven dat hij wel komt. Dus hij vindt het blijkbaar zo belangrijk, die NAVO, dat hij toch komt. Nou is de vraag wat er dan gaat gebeuren. Want als Trump komt is er wanorde en is er chaos. Maar het is blijkbaar dus toch belangrijk genoeg om te komen. Nou, zonder hem, als hij niet was gekomen, dan had Europa eigenlijk de zaken in handen genomen. En dan zijn er dingen mogelijk waar Amerika daar maar voor moet zeggen, ja, dan is het maar zo. Trump is van mening dat Rusland gaat winnen. Trump is, net zoals Poetin, helemaal afhankelijk voor zijn informatie van wat de geheime dienst van Rusland en de generaals van Rusland aan hem geven. Dat klinkt gek, maar het is helaas wel waar. Want Trump vertrouwt zijn eigen geheime dienst niet. Dus hij is helemaal aan het bouwen op die Russische geheime dienst. En hij neemt voor waar aan wat Poetin hem zegt. En wat hij dus doorkrijgt vanuit zijn omgeving. En in de omgeving van Trump zitten allemaal mensen die gevoed worden vanuit Rusland. En ik ga die functionarissen niet opnoemen. Maar ze zitten in ieder geval in zijn kabinet. Dat is bekend. Dat wisten ze ook van tevoren. De Republikeinen vinden dat blijkbaar niet erg. Dus ja, goed. Het Russische idee is dus ook in Washington helemaal geplant en daar bekend. Nou zal dus
Trump naar Den Haag komen, komt daar met zijn onzin. Ja, dat gaat natuurlijk clashen. En dan is de vraag, hoe gaat dat gebeuren en wat gaat er gebeuren? Het lijkt er nu op, maar goed, dat kan ook weer veranderen, dat de Verenigde Staten de handen af wil trekken van Oekraïne. Trump wil heel graag een economische verbinding met Rusland maken. Dat wil hij omdat hij Rusland wil losweken van China. Dat is zijn prioriteit. Oekraïne zit in de weg en daar wil hij zo snel mogelijk vanaf. Wat er ook voor nodig is, wat het ook kost. En voor Europa is het onbespreekbaar dat Oekraïne verloren zou mogen gaan. Dat is onbespreekbaar, omdat als dat gebeurt, dan heeft Europa daar op termijn enorm veel last van. Want als de aanval op Oekraïne succesvol is voor Rusland, dan zal Rusland 100% zeker doorgaan. Dat hebben we al eerder gezien en ja, dat ziet er gewoon naar uit. Want dat is tot nu toe ook gebeurd. Hè? Want de aanval, het was wel geen militaire aanval, maar de aanval op Wit-Rusland is gelukt. De aanval op Georgië is gelukt, de aanval op Kazachstan is gelukt. Dus ja, dan is de volgende stap, Oekraïne, is ook makkelijk gemaakt. En ja, die lijkt dan ook mooi. En dan ga je naar de volgende, en dat is Moldavië. En daarna, ja, dan kan het wel Finland zijn, daar wordt ook al op voorbereid. Dus dat wil je niet. Je wil Rusland echt stoppen, als Europa zijnde. Trump mogelijk niet. Ja, dan moet hij maar afhaken, maar dan heb je kans dat die NAVO uit elkaar valt. Dat is erg, dat is jammer, dat is heel vervelend. Maar het lijkt er nu wel op. Nou, gaat dat gebeuren? Ja, die kans is er. Ik hoop van harte dat het niet zo is en dat de militairen in de Verenigde Staten er toch doorkomen bij Team Trump. Maar ja, de kans bestaat dat de NAVO uit elkaar valt. Ja, dan is dus even de vraag wat Canada gaat doen. Want Canada wil wel onder die Golden Globe komen te zitten, onder de Shield, Golden, wat is het? Dome is het. Van Trump. Want je hebt de Iron Dome in Israël. Maar ja, dat Iron, dat is niet iets waar Trump warm voor wordt, maar goud wel. Dus dat heet de Golden Dome in de Verenigde Staten. Onmogelijk verhaal. Want het is al onmogelijk om in Israël, en dat is een klein land, om die Iron Dome helemaal gesloten te houden. Dat komt mede omdat je hem kan overvoeren met heel veel kleine raketten. Dus dan kom je er alsnog doorheen. En nou, de Verenigde Staten is veel te groot daarvoor. Dat kan gewoon niet werken. Maar goed, Trump denkt dat hij dat wel kan. En daar gaat heel veel geld in zitten. En ja, uiteindelijk, de ontwikkeling zal vast tot iets gaan leiden. Maar het lijkt een wat onmogelijk verhaal te gaan worden. Maar goed, we zullen zien hoe dat gaat uitpakken. Maar daar moet Canada dan in meedoen. Anders is het voor de Verenigde Staten misschien nog wel wat vervelender. Want hoe kan je Alaska beschermen als niet Canada ook daarin meedoet? Ja, dan is het voor de NAVO natuurlijk wel het punt van ja, als Canada voor de NAVO ook verdwijnt, ja, dat zou wel een heel vervelende zaak zijn, want dan ligt er echt wel een gat en dan is er een breuk. En voor Canada is dus ook nu het punt van ja, wie is nu onze bondgenoot? Is dat de Verenigde Staten, want we liggen ernaast? Of is het toch Europa, want daar kunnen we beter zaken mee doen? Nou, dat is aan Canada om dat te bepalen, maar het is een spagaat voor Canada. En de premier heeft al gezegd, ja, we willen met die Golden Dome wel meedoen. Maar het is de vraag of dat nou echt wel verstandig is. Want het is maar een hersenspinsel van Trump. En er is nog verder niet veel. Dus dat maakt ook van, ja, is het wel nodig om daar dan, als je meedoet, ook heel veel geld in te stoppen. Terwijl het in feite luchtfietserij is. Want zoiets is qua omvang vooralsnog onmogelijk. Goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!